We gaan kapsel draaien. Kapsel, ik weet niet waar het woord vandaan komt, maar dat is de basis voor een slagroomtaart, een vruchtentaart, een mokkataart, zoals dat in de vroeger tijden, dus 40, 50, 60 jaren nog. De banketbakkers die hadden een slagroomvruchten en een mokkataart en daar bleef het bij. En de basis was kapsel. Voor een taart van 25 centimeter hebben we nodig 4 eieren, een snufje zout, 100 gram suiker, 90 gram bloem en 10 gram maizena. Die 10 gram maizena die doen we omdat dan die taart niet krimpt. Dus je hoeft geen zelfrijzend bakmeel of cakepoeder of kapselpoeder te kopen. Het bestaat allemaal in de handel. Het is gewoon 90 gram bloem en 10 gram maizena. Die 90 gram bloem en die 10 gram maizena, die gaan we even zeven. Dat is heel belangrijk. Dat doe ik maar even op een A4'tje. Zeven van bloem is nog steeds belangrijk voor beslagen. Waarom? Je maakt het luchtig en het doorspatelen gaat veel sneller. De kleine klontjes die er eventueel in zouden zitten, want als je zomaar zo'n pak bloem in de kast hebt staan en het zit niet helemaal gesloten, dan kan er klontvorming ontstaan. Dus het is altijd goed om het even te zeven. Tik jij die eieren er maar in, Stella? Nou, dat ga ik even voordoen. Kom eens. Kijk, tik een korte droge tik in het midden en dan het ei zo. Want anders krijg je allemaal stukjes ijsschaal in je beslag en dat is niet lekker. Jij gaat nu even die taartpan met boter invetten, dun inkwasten. De bodem en de zijkant goed inkwasten. Hier ben je het vergeten. En dat moet echt. Dit wil ik nog even zeggen. Dit is een gesiliconeerde pan. Denk nou niet dat een gesiliconeerde pan niet met boter ingestreken moet worden. Misschien lukt dat heel even in het begin. Dat je hem kan lossen. Maar als je dat een aantal keren gedaan hebt, dan moet je hem gewoon even inkwasten. Heel dun natuurlijk. En die boter die is zalfachtig. Dus dan zie je ook waar je gebleven bent. En dan ten overvloede doe ik nog even dit. Een stuifje bloem. Zo, en dat tikken we even. Zo, dus heel licht stuifje bloem. We gaan nu de mixer aanzetten. Weer gaan we dat au bain-marie doen. Klein laagje water, gaat koken. Met de stoom gaan we deze eimassa verwarmen. En we moeten geduld hebben. Mixer, goed vasthouden. 100 gram suiker erbij. Ik krijg heel veel vragen over kapsel. Mensen willen dat kapseltje maken, maar ik proef aan hun vragen dat ze veel te kort kloppen. Daarom vind ik het fijn om het nu gewoon even te laten zien. Je moet namelijk geduld hebben. Dit duurt gewoon toch wel 10 à 15 minuten. Te veel gebeurt het dat er even wat ei losgeklopt wordt. En dat er dan de bloem doorheen gespateld wordt. En dan krijg je een rubber matje. Maar je zal zien dat je een heel luchtig biscuitbeslag krijgt als je gewoon even geduld hebt. Als we biscuitbeslag maken, waar we bijvoorbeeld lange vingers van maken. En dat staat ook in het banketbakkersboek. Dan kloppen we eiwit en dooiers apart op. Spatelen daar op het eind natuurlijk ook de bloem doorheen. En dan heb je eigenlijk dezelfde ingrediënten, maar weer een heel ander product. Zo subtiel ligt dat. Hij heeft nu een grote luchtigheid bereikt. Ik haal hem nu van de au bain-marie af. Stella, neem hem maar weer even over. We zetten hem een tandje rustiger op 3. We gaan hem nu als het ware stevig kloppen. Dus eerst even 5 à 10 minuten. Ik heb het niet precies bijgehouden. Zo luchtig mogelijk. En nu gaat die massa licht afkoelen en we brengen er enige stevigheid in. Stel dat je gelijk die bloem er doorheen zou spatelen, dan krijg je een hele grove structuur. Het is juist mooi als je een fijne structuur in dat beslag krijgt. En dat bereik je door nu koud te kloppen. In de hectiek heb ik een citroenras vergeten, dat ga ik er alsnog bij doen.
Dat moeten jullie werkelijk aan het begin doen. Ik ga er nu nog even doorheen. Wat leerden wij op school? We moesten net zo lang kloppen, dat moest dan met de hand. En dat als we dan een 8 maakten op het beslag, dan moest hij blijven liggen. Nou, je ziet, dat gebeurt nu. En als dat erop blijft liggen, dan is je beslag goed. En daarom is een A4'tje voor zo'n klein receptje zo makkelijk. Ik maak er een gootje van. Zoals ik ook altijd doe bij de... Het is heel belangrijk dat die bloem er goed doorheen gespateld wordt. Dus dat je zo'n spatel hebt die goed over de bodem schrapt. En het eimassa is zo luchtig, je kan hem echt wel een beetje op zijn donder geven. Dus je begint eerst voorzichtig te spatelen. Goed over die bodem en dan voelen of alle meelklontjes weg zijn. Want dat worden keiharde stukjes in je beslag. 4 eieren, 100 gram suiker, 100 gram bloem en maizena tezamen en een klein beetje citroen. Dat levert deze taartbodem op. 25 centimeter. We geven hem nog even 1 slag, dan bakt hij mooi. Hij gaat nu in de oven. 25 minuten. Maar dat moet je altijd ongeveer houden tussen de 20 en de 30 minuten, laten we het maar zo zeggen, 180 graden. Als het kan op een rooster, in het midden. Nog niet gekrompen, dus precies het goede moment. Lekker veerkrachtig en op een stukje bakpapier. Mooi zacht, echt gaar. Je haalt de taart uit de oven en geef hem dan de tijd om hem goed af te laten koelen. Zet hem desnoods even wat kouder, zodat hij helemaal tot rust komt. En ga hem dan doorzagen. Wij banketbakkers doen een taart altijd 2 keer doorzagen, dus dat we 3 lagen beslag krijgen en 2 lagen vulling. Kijk, dit is wel een heel mooi groot mes. Zo groot hoef je het werkelijk niet aan te schaffen, maar heb je een taart van deze omvang, zorg dan dat je een zaagmes hebt wat iets groter is als de taart. Ik zet het mes erin. Ik ga met lange halen, zonder dat ik druk uitoefen, zaag ik door het beslag heen. Ik let goed op, laat het maar lang duren, of ik op de goede hoogte zit. Niet duwen, anders dan ligt de tafel vol met cakekruimels en dat moet niet. Nou, tweede laag, dus nogmaals, hele lange halen en geen druk uitoefenen. Laat het maar lang duren. Laat het mes zijn werk doen, dat vind ik een hele mooie uitdrukking. Ik haal hem flink heen en weer en je ziet het gaat echt vanzelf. Op het eind even uitkijken, want dat zijn natuurlijk scherpe messen. Dan leg ik mijn hand erop en dan kom ik er vanzelf doorheen, bovenop. Nou, het is, als je zo'n taart maakt, raadzaam om even een kartonnetje te knippen, wat iets kleiner is als de taart. Kijk, dan kan je hem straks oppakken, want als hij gevuld is met room en met allerlei zaken, want het is natuurlijk een zacht gebakken taart. Dus even een kartonnetje en dat laat je er gewoon onder zitten. Slagroom opkloppen. De schaal zet je een uur van tevoren in de diepvries, leeg. En de slagroom bewaar je in de koelkast. Belangrijk is een lekkere dikke schaal, die blijft lang koud. En je klopt snel de slagroom op. Belangrijk is ook, zeker bij deze taart, dat het vetgehalte van de slagroom 40% is. En als je dat echt niet kan krijgen, 35 kan ook nog, maar ga niet lager zitten met je vetgehalte, want het lukt je gewoon niet om hem mooi op te kloppen. Dit had ik zo staan, ik geef hem nog een paar tikken, nooit te ver. Want anders wordt het boter. Kijk, hij moet zo lekker in die gat blijven hangen. Dit is ruim een halve liter slagroom. Op de onderste laag doe ik slagroomspuiten. Dat vind ik beter als met een paletmes, want dan weet je dat er een lekkere laag slagroom is. En ik ga nu even wat fruit in de taart doen. Heel belangrijk is, nooit verse ananas
en kiwi in een slagroomtaart. Want dat maakt de slagroom vloeibaar. Ik heb hier aalbessen, aardbeien, frambozen, mandarijntjes. Dat gaat ertussen, maar nooit kiwi en ananas in een taart. Het is natuurlijk heerlijk als je er wat fruit in stopt. Dat is altijd een verrassing. Fruit wat niet zo mooi is, stop ik er in de regel in. Ik leg nu de middelste plak kapsel erop. Nu heb ik hier een klein flesje trempeerlikeur. Ik kan volstaan om even uit te leggen hoe je dat maakt. 100 gram suiker, dan heb je een heel klein beetje. Je kan ook meer maken, het in voorraad maken, maar ik zeg even de verhouding. 100 gram suiker, daar giet je 30 gram water bij, dat kook je. Zo gauw de suiker kookt, afzetten en dan in dit geval een scheutje rum er doorheen. Want pure drank in een taart moet je niet doen. Kinderen eten ook mee en dat is te scherp. Dus dit heet rum-trempeersiroop. Iedere banketbakker heeft dat, om een taart ermee te verrijken. Dit doe ik bewust niet op de onderste laag, want dan wordt zo'n taart heel moeilijk hanteerbaar. Dat zakt nu even. Ik heb hier wat abrikozenjam. Banketbakkers zijn gek op abrikozenjam. Vroeger maakten ze het heet en deden ze het op de vruchtengebakjes. Een lekker laagje. Nu sluiten we hem af en weer tremperen we. Omdat het lekker is, Stella. Kijk, en dan wrijven we het er even in. Zo. Nu zit hij goed gevuld. Nu gaan we hem maskeren. En maskeren, dat is bedekken met een laagje slagroom. Je strijkt zo rond, zodat er wat slagroom over de rand komt te hangen. Kijk, wij streven ernaar om de taart onzichtbaar te maken. Wij willen zoveel slagroom aan de zijkant doen, dat je de cake, het kapsel, niet meer ziet. Hier en daar is het nog wel enigszins zichtbaar. Nou, dat vind ik niet erg. Dan heb ik hier wat licht gebruneerd amandelschaafsel. Dat amandelschaafsel doe dan niet wat alle koks doen in een koekenpan en die koekenpan heel hoog op het vuur. Wij banketbakkers strooien dit op een bakplaat, zetten die oven op 150 en na een kwartiertje ziet het er heel mooi goudgeel uit. Als je de zijkant nou niet mooi gemaskeerd hebt, dan ga je hem helemaal met schaafsel doen, maar wij doen het liefste een klein randje aan de onderkant. We gaan hem proberen op te spuiten. We beginnen maar even op de rand een rosette te zetten. Dit is dus de slagroomtaart zoals iedereen hem wel kent. Nou, dan doe ik er even een glad spuitje omheen om in het midden even iets anders te hebben. Iedereen kan dat natuurlijk doen naar eigen keus. Ja, goed, Stella. Stella, nu gaan we hem even versieren. Leg jij nou eens op iedere rozet een zwart besje. Dan kom ik nog met wat anders. Nou, en ik denk, als je nou eens dit doet. Het moet mooi symmetrisch zijn, zo. Zo, hè? Ja. We doen nu maar wat, hè. Nee. Als het maar leuk is. Nee, kijk, dat moet je niet doen. Haal maar weg. Eet die maar op. En wat vind je ervan om dit in het midden te leggen? Eigenlijk rood-rood. Maar ik vind het zo wel aardig. Vind je niet? Ja, hoor. Dit is dus een hele rijke slagroomtaart. Jullie hebben gezien dat die goed gevuld is. Dus echt spuitdikte, fruit, trempeersiroop, abrikozenmoes. Dat kan zich allemaal goed verdragen. Dus de frisheid van die abrikozenconfituur. Een beetje de siroop die dat beslag zacht maakt. Gewoon een hele lekkere combinatie. Dus een slagroomtaart zoals iedereen hem natuurlijk kent. Maar dan wel heel lekker.